De Ike processieroep zou volgens van meer oerlijst in het noorden van het land zwaartje kennen dan in het zuiden. Dat zei het kenniscentrum oer de roep. Ook in de Wadden steekt het hierige beestje de kop op. Ik weet in elk geval dat bij het voor mij een paard in dan wordt, wat onderhanden zijn hier op een meer land het meeste. En dan moet er nog 1 of 2 plakken bij zijn. Maar dat houden wij keurig bij. We komen de komende dagen nog wel een paar plakken zien. Waarschijnlijk werd het onderhanden. Mensen gewoon net in paniek te rijden. Maar geen net maar zo'n BM staan te knuffelen of er een heel skoft onder staan. Want dat is net heel zo. De aantallen in heel Noordoost-Friesland binnen ook nog lastig te versissen, maar dat het voor de bestrijdingsbedrijven drukker worden zal in het noorden van het land, dat is wis. Bij de Mietlanderdel gaat het in elk geval om een 10-tal bjemmen. Die lintjes die hingen er natuurlijk net van eer. Maar die roepen, die ben wel heel vervelend. En je kan er ook ziek van worden als je daarmee in aanraking komt. En die stiert een soort van nuddels aan. En die mag net op of in die krijgen, want dat is gewoon echt heel vervelend. Dus daarom hebben we die beestjes ook bestrijden, de eikenprocessie, rups. We zijn op dit moment bezig met het snoeiwerk, een soort van inhaalslag op het snoeiwerk van onze BM'en in de gemeente. En daar komen we al die plakken zien, die roepen in de BM zitten. Daardoor de aannemer die het voor u dat onderhoudt, doet even een lintje omheen. En dan in de komende weken komt er een apart bedrijf die dan die roepen weer bestrijdt.